Welkom bij het Haagse TV-journaal van woensdag 24 juni. Vandaag in het nieuws. Hagenaars Daan Spijkers en Tim Oude Elfrink blikken vooruit op het WK Beachvolleybal. Kinderen sporten bij ADO, maar eerst. Het moet afgelopen zijn met piepende trams. Je kent het geluid vast wel, het geluid van piepende trams. De jongerenafdeling van GroenLinks dwars is het zat. Want het piepen van de trams verstoort het wonen, werken en studeren. Nou, een voorbeeld is bijvoorbeeld het Anna van Burenplein bij het Leiden University College. Daar zit dus de bocht bij Den Haag Centraal en daar is echt het gepiep door het hele gebouw heen te horen. Het is net alsof er een tram over 1000 muizen rijdt die dan tegelijk allemaal aan het rondpiepen zijn. Elke 4 minuten komt er een tram langs en elke keer zit je daar dus van, ben je even niet meer geconcentreerd. Dus dat is gewoon heel vervelend. De HTM is bij Anna van Burenplein bezig met het probleem door de rails te smeren. Maar het helpt volgens Wars niet genoeg. De jongerenorganisatie heeft nogal wat tips voor de HTM. Hoe het krassende geluid definitief kan verdwijnen. Het smeren is één ding wat de trammaatschappij kan doen. Daarnaast zijn er ideeën over het nieuwe materiaal waar het smeersysteem ingebouwd kan worden. Plus heb je ook nog het aanleggen van de rails zelf. Als je dat op een goede manier doet, bij een nieuwe lijn of als die opnieuw aangelegd moet worden voor onderhoud, dan kan je die wat beter aanleggen. En ook het inslijpen van de rails kan dan helpen. Dat zorgt ervoor dat ze dus minder lawaai maken. En daar wil dat er gewoon goed naar gekeken wordt. Gisteren is misschien wel het belangrijkste deel van de voorbereiding op het WK Beachvolleybal gedaan. Het Zandvoortstadion op de Hofvijver is gestort. Er doen een hoop Hagenaars mee aan het WK, zoals het duo Daan Spijkers en Tim Oude Elfrink. Pas deze week weten ze ook of ze echt mogen meedoen. Het team dat ze hebben verslagen is daar niet zo blij mee. De doelstelling van dat wildcard was is dat je over 3 toernooien het hoogst geplaatste team, die wildcard krijgen. Nou, wij zijn dat hoogst geplaatste team. Alleen is er een ander team die tweede is geworden en die is niet helemaal eens met de regelgeving van die mini-competitie eigenlijk. En die willen daar nu een kort geding voor aanspannen. Ik verwacht er niet heel erg veel van. Als je puur kijkt naar de reglementen en hoe die zijn toegepast, dan is dat allemaal correct gegaan. Ik wil niet zeggen dat ik helemaal eens ben met de manier waarop punten geteld zijn, maar op het moment dat je gaat sporten heb je bepaalde regels die gesteld worden. En op het moment dat je de wedstrijd begint, dan committeer je eigenlijk aan die regels. En dan is het een beetje jammer om na de wedstrijd daarop terug te komen. Daan en Tim zijn laag geplaatst en zitten dus in een zware pool. Desondanks hebben de Hagenaars er ontzettend veel zin in. Ja, ik denk echt dat het een waanzinnig groot feest gaat worden. Hier op de Hofvijver, daar is een stadion van 5500 man. Daaromheen een hoop activiteiten op het plein, op het spui. Daar kun je gewoon vlak bij de spelers komen. En je kunt dan uiteindelijk de wedstrijden ook nog zien op het, in het stadion. En dat is een feest met cheerleaders, met spelers, speelsters. Entertainment. Beachvolleybal is gewoon zo'n coole sport. Ik verwacht dat dat hier in Nederland heel goed uit de verf gaat komen. Het wordt voor de jongens een echte thuiswedstrijd. Ja, ik zelf woon in Scheveningen op 50 meter van het strand waar we heel vaak trainen en wedstrijden spelen. Dus het is wel heel bijzonder om in je eigen stad het toernooi van het jaar te spelen en er deel van te zijn. Het WK Beachvolleybal start vrijdagavond. De finale wordt zondag 5 juli gespeeld op de Hofvijver. Guus Meeuwis speelt op 29 augustus tijdens het jubileumconcert van Direct. Dat maakte zanger Marcel Veenendaal vanmorgen bekend op Den Haag FM. We zijn blij dat we mogen delen met jullie dat Guus Meeuwis ook van de partij is. Guusje Meeuwis. Guusje de Meeuwis. Ja, dat was leuk. We waren vorige week op zijn feestje. En toen dachten we van, laten we gewoon vragen of hij ook bij ons wil komen. En zijn enige voorwaarde was dat papa Dickie je moest komen halen. Dus dat was echt helemaal top. Dat is de vader van Jamie Westland, voor de mensen die niet weten wie papa Dickie is. En daar willen we allemaal wel door opgehaald worden. Snap je? Ja, dus dat gaat ook gebeuren. Dat gaat gebeuren, ja. Direct bestaat dit jaar 15 jaar en viert het met een mini-festival in het Westbroekpark. De VVD en de gemeenteraad verzet zich tegen de windmolens voor de kust van Scheveningen en Kijkduin. Volgens de partij dreigt door de plannen een levensgroot hek van windmolens voor de kust te komen. Wethouder Joris Wijsmuller houdt zich vooralsnog op de vlakte over het onderwerp. Hij wil eerst de plannen van het ministerie van Infrastructuur en Milieu afwachten. Wethouder Carsten Klein heeft een hersenschudding opgelopen bij een val met zijn fiets. De politicus moet voorlopig rust houden en heeft daarom flink wat afspraken moeten afzeggen. Het ongeluk gebeurde zaterdag toen Klein na het Volvo Ocean Race Festival terug naar huis fietste. In Nieuw-Babylon is gisteravond de Store of the Future geopend.
Winkeliers en consumenten testen er hoe het winkelen met behulp van nieuwe technische snufjes de komende jaren leuker en makkelijker kan worden. In de winkel is voor consumenten onder meer mogelijk om eigen producten samen te stellen. Kinderen bewegen steeds minder. Om dat tegen te gaan was er vandaag een grote sportdag op het veld van het Kyocera Stadion voor 10 basisscholen uit Den Haag. De Adelaar Sportmixdag is een beweegprogramma wat wij hebben samengesteld met Holland Dance en Sportminds. Om kinderen op jongere leeftijd beter aan het bewegen te krijgen. Want wij hebben toch wel gezien dat kinderen in de huidige leeftijdsgroepen niet zo goed bewegen. Toen hebben we gezegd, weet je wat wij gaan doen? Wij gaan samen met deze partijen gaan wij een mooie beweegprogramma ontwikkelen. En daar gaan we nu kinderen voor uitnodigen om in het stadion dat mee te mogen maken. Heel veel scholen waren heel gelijk enthousiast. Zeiden van het ADO-stadion mogen sporten. Ja, dat is geweldig voor alle kinderen. Dus dat is eigenlijk heel soepel gegaan. Dan gaan jullie vandaag bewegen, maar het is ook een beetje een spelelement. En kunnen ze ook nog wat verdienen? Uiteraard gaan ze wat verdienen. De scholen ze krijgen een beker, de eerste, tweede, derde prijs. Ze krijgen een ADO-daagorkonde, getekend door Aron Meijers. Okay. En ze krijgen ook nog eens een keer, ze kunnen een fiets winnen. Dus de fair play prijs is dat eigenlijk. Hoe komt het dat kinderen van tegenwoordig minder bewegen dan toen ik klein was? Nou, vroeger hadden wij vaak een gym op school. De meeste kinderen gaan op een sportvereniging. Ja, dat is tegenwoordig bijna niet meer. En zeker in achterstandswijken blijft de sportdeelname gewoon achter. Nou ja, dat zijn wel dingen waar we ons zorgen over maken. Want uiteindelijk gaat dat wel ten koste van je gezondheid. En we hebben gezegd, laten we dat nou zo vroeg mogelijk aanpakken. Laten wij een mooi programma maken wat we dadelijk op scholen gaan introduceren. Zodat iedereen op een goede manier aan het bewegen is en met zijn gezondheid bezig is. En zulke dingen, gaat dat dan een herhaling krijgen of zie je die kinderen nooit meer? Nee, dit gaat zeker een herhaling krijgen. Wat ik al zei, we gaan dit programma wat we nu hier zien, dat gaan we kleiner maken. En dan gaan we naar zoveel mogelijk basisscholen in Den Haag om dit programma te draaien. En uiteraard aan het einde van het jaar komt dan weer een hele mooie sportdag met alle deelnemende scholen. Dus nee, dit gaan we gewoon zeker mee door. Deze hele week blikken we alvast vooruit naar de 35e editie van Parkpop, het grootste gratis openluchtfestival van Europa. Tears & Marble is hier één van. Het Haagse duo bestaat uit Bella Hay en Chris Kulen. Ik ben Bella en ik ben de ene helft van Tears & Marble. Ik ben Chris, ik ben de andere helft van Tears & Marble. Wij zijn een band uit Den Haag. We maken elektronische dreampop. En we spelen dit jaar 2015 op Parkpop. Ze introduceerde zichzelf op internet met deze cover van Hathaway's megahit, What is Love? Tears & Marble bestaat nu bijna anderhalf jaar. Het lijkt veel langer. Het voelt ook veel langer. Ja, dat bedoel ik, ja. Het voelt veel langer om met jou in een band te zitten, denk ik. Dankjewel. En aanstaande zondag staat Tears & Marble om 5:05 op het Haagse podium. Wil je backstage kaarten winnen voor Parkpop? Kijk dan op onze website denhaagfm.nl. Dan het weer. Het wordt morgen een mooie dag. Er zijn flinke perioden met zon, maar ook enkele stapelwolken. Het wordt maximaal 21 graden. Vrijdag wordt nog net iets warmer, maar er kan ook regen vallen. Het wordt zo'n 24 graden. En dit gebeurt er morgen in Den Haag. In het Hofbad wordt er gewaterpolo'd. Het Nederlandse team heeft een oefeninterland tegen Slowakije. 's Avonds kun je naar Billy Elliot. De musical is gebaseerd op de wereldberoemde film en gaat over een jongen die zijn passie voor dansen ontdekt en doorzet tegen de wil in van zijn vader. Geef dat jongen kans. Tot zover het Haagse TV-journaal van vandaag. Morgen zijn we er weer om 7 uur op Den Haag TV.